Kom pas in mijn stij en die vroeg mich wie het ging. Hij wist dat ik zo tussendoor nog af en toe het zing. Hij nog het gelezen dat ik ergens zingen moest, maar dat er die maatschappelijke organisaties gar niet kost. Ik zag, dat zal ik tegen eens hoogfijn uitleggen. De maatschappelijke organisaties in Limburg behoren tot het maatschappelijk middenveld. Ze richten zich op het bevorderen van sociale cohesie en kenmerken zich door vrijwillige inzet en kriegen van de provincie een buol geld. Ze bieden de burgers in al hun diversiteit een podium en een gezicht. Welzijn, zorg, cultuur, economie, ruimte, mobiliteit en veiligheid, gans op een lugeree. Hij keek mij aan, wie de boetsauto, en zag toen, en nu alsjeblieft in gewoon Miense taal. Dat zijn de buddy, zorg, het kost, gids van de pijler en de ambo. Dienstkerk en samenleving, PPM, Jong Nederland en de KBO. Jeugdwerk Limburg, leergat, mentorschap, de Zonnebloem en de KPJ. Zij actief, spel, jongerennetwerk, scouting en het KVG. LKV, PGC, PVOL, Wilskracht en de Voedselbank. VKKL, LAJK, Humanitas en de Kledingbank. Vluchtelingenwerk, SNKK en de Stichting ABC. En natuurlijk is er ook het COC. Ineens komt een glimlach op zijn gezicht. En hij begint te vertellen. Oh, daar moest ze verzingen, man, die ken ik allemaal. Dat zijn clubs die zijn belangrijk, dat zijn clubs met een verhaal. Dat zijn die clubs die gaat doen en hier achter verleunen. En zeg maar dat ik heb gezag, dat de provincie die moet blijven steunen. En door te groeten aan de buddy, zorg, het kost, gids van de pijler en de ambo. Dienstkerk en samenleving, PPM, Jong Nederland en de KBO. Jeugdwerk Limburg, leergat, mentorschap, de Zonnebloem en de KPJ. Zij actief, spel, jongerennetwerk, scouting en het KVG. LKV, PGC, PVOL, Wilskracht en de Voedselbank. VKKL, LAJK, Humanitas en de Kledingbank. Vluchtelingenwerk, SNKK en de Stichting ABC. En natuurlijk is er ook het COC.